En diotas de borsur. Ja, maar ja, doet. Mijn man kent de klas met een trouw uel. En trouw. Doet. Me hoes een trauele weet. Bien un vayunan. Agora fa gesperit. Met. Nee, non kent d'accord. Non kent. Ma. Nun ke bechames desketje. Van etter school, won nimmet seisflas. En de hoeien gergalle gewit. Gerewit. Ano? Zet u, ik was leuren naar school. We gerooid deom. De wenne kroes. En deze rijden de nal. En we pakken die we ook kozel brzoenek. Per nou se me unke questa cosa il galle per cui ho angiri vit se tu me hitauar vioch certificato na el simboli galle se tu me hel vioch a io bele gamma e bar se pugerne der mare se a che jon vet a no tu perrot ma te beskreven non ja guische go bet bitte gewaro se tu nu e tweede leuren naar school. Ik hulen naar de huizen, ergens. Ik ben beter bijgebouwd. Jo, me, perak. Pak je doen ook kozel persoonlijk. Penau ze me kozin galep de hoe je ne huizen keet. Maar de waren ze arbeilijk no tu perot. Kendal hat tau de goms persoonlijk. A beep tro, maar peho arvioch dus tam hout. A meri doenek beep tro dit. Evit Kendall han de goms persoonlijke touw. Zet u mee, ik me Kendall de goms persoonlijk, zet u mee de wennek bij trouw, en ben nog geen zuzen, waar leun wat godellu, wat igu. Typisch navid, aan de wijze maar dan ja. Ah ja, dus ik hier in net school dat zei was, ik was schomme de proverne, weet ik wel nou blaske. Ja, zet u me bit doulas in ser met straakje. Heb je dat zo'n enkavik aan Pater Vrezel? Ja, dan een perrot? Ja. En duurt een ketouw aan una nelge de gieleke. A pesa blisje de una, blisje ke de nal. Zet u de hoede zee in mijn droge hoeta. En we nog tenne warna. A Pokesteen. En we weer lachen. Petai do hobere plere do skriniak. Skriniak vedo ja. Petai do hobere no. Oh, no. Er droge chapel vedo genor nevese tut, greda neves tutke. Chapel quatkio greda ni. Nun che be morse no wat, nun che be morse met. Ma dondalen livriu che skude nu tut. Setu me spid dan udegesen dwarse. Ja. Maar portret ai wa no zo eta que ta zutartet ganta. Ja, en tam ik bien partout den do tu de du ganta, Ah ja. Ja. Wel ma de vedo gan Maria tut. Ne met travala het da una ne met ken kaudruguta vitenna varna. Tenna sti ganta. Ah ja. A più so portret de hablugerne so et no da andivisho da champa iwa gaftin. Evitare iwa du gan notre perot. Tu de hablugerne? Ja. Possible. En daar hebben we gebeten. Maar daar hebben we gekleed met coloran van memor. Wat is dus l'andivisio, levero? Ja, iwa champa no. Evitare le dar bezen perot, mais ja. Ja. Portret de la Kea is enquête aiwa evit vitar presunek. Ah ja. Et canta no da guat keuje? Ja. Ah ja. Possible ja. Also da creat champa Hermes tut. Ah ja. Ja. Possible mis gebeters scriptuur use wat. Anon? No. Maar tegen me speel lennet. Van memor zeg ik die gaan in. Coloran. Ah ja. Maar het is toch een noord zo. Ah ja. Peta hoberirio ne.
Irjo? Ja. Un trouw lenne tau. Ah, O lenne tau. Danilis? Danilis non che vidirio. Ah, No, in taunam santen che mat het non che det. ah. Non. No, non in telemus quellet med mistra. Ah ja. Ja. Maar tegen de dalke keitje. Ag ti scherm moet bet. Hè? Ti scherm. Serum on bet die winner. Krijgen we beskennen? Na me skwele da hanot. Ah ja. Kalia goeie ge anonia. Ja. Samus kasazik. Ja. Wo is? Ah ja. Ah, ja, dat tak kunnen gergen in Ja, hier. ja, me etun o halupat. Ja. Ja, maar daar ga lupa Oh, per ja, questo ja, ja. over. Ah ja. Nee, minunque questo over geen Ah, zie. non? No. Dai. Ah. Met me zijn terroor waren nog. Schiet. Tippes. Bitte? Anter, mio hawad waren nog. Oh. Non, besket. Misschien met me stro. Non, me gaf pewa doet. Pever, a pever ugen. Ah ja, zet je me zo een aan het ugen. Unen ja. aan de ugen. Ja, Kunnen zet is. je. Ja. Men anter pen, hoe Ja, ja. spenne. Hoe Ah, ja. spenne meus nu. Nou, dan die. Ja, getouw. Ja, het oh no. No? Oh, wat vinden zo? Wat vinden ze die in? Ah. Oh ja. Van binnen mee wissen. Van binnen, ja. Ah. Het u een trouw trei wil zeggen in. Aha. Ja. Er we dus hier een keer geweest over een trouw bij die we hebben tegen doet. Een dal zo vet. Als je keer dat doet, dan doet waar een door. Wie je plaat nan, wie je geht. Non. Am zeppes da responden betrouw? Tippes dik minuut? Dum dat hier zijn. Ja? Dum dat hier zijn. We gaan even dat touw klas que tu dat zo bij de show met touw en plugerne. Ah ja. Ja. Jo. Bitte. Dat kan man nog zien daar hebben. Oh, maar doe maar. Bitte motolen he. Amma we gaan nu in ja. Apeta. Ola. Ah, maar toe die zelf. Ah ja. Jullie jouw Colette. Ik had dat willen te gaan op. Adui. En wees al geen Colette. Ranket. En dan? Je sommige zijn die zeer omhoog. A touw. En mee nog. Nou, met je prima weer de landeda. Ah. Bisque bene is het niet meer zeg? No, tippes così di arriven. Ah, Nee, ja, meer wish. Nee, ja. Ja. Dus, ja, maar. Ah, lekker en niet. Zet u weer aan niet. Dat wist je niet, maar. Ja. ik heb prima len naar Vastardes. Gaan we starten ze met Lenne die we Toet. Ah ja, goed. Oh, Ja. A mee. Hè? Neem len dan niet aan. Ah, ja. Ja. Ja, hallo. Neem len toe dat beschrijven het ganze. Toen de is skrivet. Toe dat wezen schrijven het gastin. Jan wat is er legate. Ah ja. Jullie wel behoors schrijven de Lenne gedaan lagadek. Ja. Ja. Peter zus. Ja. Dan is wel bien hier. Ja. Historie bien. Historie bien. Moet al brassachje. Ja. Ja. Maar zo zou het hier bij de Nistor. Met En wat kleven die gaan van Goos. ja. Met tera ur jou zie. Dus ik ben moeilijk de jou en de ano. Non. Maar de Plichus e visse lenda ur jou, bramur levriu visse ved greden en dware dispargan jo. Oh, hoe is een keer met de Oh, presonek nog geweest. Oh, maar tegen. Quello avevi don me. Oh, non. Anche mi scrivi queste che halle che morse. Ja, met de presonek die daar zo kreeg. Creo. Nou, de stumme de en il derves cu de gileke. Erger pakke de irjo gnal roos. Ja. Age erver mo age udveden en terraman. Ja. Maar tijd pogure ne a petu beu. Ja, even juist. Kea. Mais moi, quelle d'année, tri der Zarok. Ah ja. En het die bed. Ja. C'est un perac on est in Terraman. Quello Ad l'amor en pedon en edi mes ten de poltrigi, ag mes filme d'année. Ag wa maru tri der da hude. Ja. Verler. Ja. Ag eno et on gan va hamalade es kan Veronique.
ja. Ani se bet die gemeret ma, dat drebet on se no. Ja. A tut. Ja, lui jo in den Umblo. Ja. Nera se che buon ta seni bit. No. Ta seni bit. A kontan darenta service. In des bit desket. Traudi var i gusti unan. Ni var familj bra, sei så vigale vidom ke. On tud in dokke da dro, da baia skole vidom. Lui skoolne, drie serveiskeende correspondance aan de galeke. Unan, zet u dus met deske dan daar, ja, weet ik maar die meeste zuren, ik heb meer liever u drie die correspondance van Ja. Elvira van Draaien galek. Drelize, persoonlijk drelizer. Drie lezer, ja. Kapitein. En toen hadden ze bij desketje. Ja, Bolontes en door, Iul, braas. Jul. Ja, Iul en door. Jul, ja. Dus bij het pakket descadure zullen ze. Ah. Ja. Dat was met de l'Academia. Atla linguistique de la Basse-Bretagne. Plakkeringen en arplakkingen? Nee, dat is Arabat die de guerre niet hebben. We hebben met aan de hoelen in de betrouw, die gaan niet. Ja. Maar zelf, beschrijf ik wel het immer. Non? Ah. Se la digno pastigherini? Maar zelf dat heb je zo schrijven dan maar. Vergorre. Vergorre, ja. Ja. Zelf, met aan de hoelen in de betrouw dit. Immer zo, l'atla linguistique de la Basse-Bretagne. En den desket bras, et anu, iwa Leroux, Pierre Leroux, also de pep, tro pevarigen loiseau, also de pep burg, pep commune, leg ma be causeet presune gebreis, en es kulenne dan duut, Penaus bezwaren den dramadra e presunek. Ah ja. Da zestum pep doare da la varet. Zit tu is aan duiten wie destum geriu sequa. Vare var huarn. Vare velo. Ah, vari velo. Agie es lote halabo so becreat erauson. Ja. Ablamo cu de ervrezel e wa mareat azudarte de no. O hobero o zervish. Ja. Agedeno, aceti wa moyen dea davant da gozea ganto. Hazarn. Ja. Agnes creat Maria de Halabo eno. Ah ja. C'est-tu Mate Petavez la kermis desket Petavez une aile de vélo. Penoz la in dahe, presunek. Une aile de vélo. Ja. Tro a rood. Une aile de vélo. Ja, mais Ik heb het niet une zo. aile meteen dus meer de avond die skaljer wat. Une aile zo naskelke. Ja, am ik het dahe une he. Niet in draag. A pesa lak is da fites da giljara da ziliat. Vara velo. Da muaren hier, kise. Tro a rood. Ja. Je presunek, erkezes? Bisi beter geer de la waret. Memes klevet die van Keurus. Ah, waar een rode weer? Ja. Ah, die van Keurus heel ja. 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 Men maar doet er geer niet. Ik bus weet, ne droop het dan ne reis ook gedaan nog. Hoe lang kerwela? Jo. En is een labor. Ja, labor en dus ja. Dat nee, zo in den skemmen geer zo toe. Ik trigalige persoonlijke gehoord ja. In is de west is die street toe
Kemmen gegallige zo dit even doen. Hoe is het daaraan? Oh, is en den dispareu. E wil doteie. Tis wie. Spend. Oh ja. Ik geef ook zo wie. Ja. Ja. A mes o beo velet querzar veginarian. Ah ja. Dispar. Aha. Dispar, me Ja lava. ja. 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 Me- Kijk zo in Moudamma nog vroeger nee. Open sectes. 65. Ken? Ja. Ja. A mes een dro ben... Teer is mal. Tel Susan. Ja. Ja. Ken. Ja, nam ze dat die look ja. Oh ja, dan zeggen ze die nog. Ja. Zet je dus een nubbetrouw daar hoelen. Ah. Dat velet. Ja. Agga, ik heb eerst dochters met zo'n talakadem maar de moet ze maar. Peteo anu arburg. Hè? Anu argomin amma. Amma? Ja. Aan orgomen nu vroeger nee. Aha. A pesert age bars plugernesus la com tamual Ja. ist peta ze bars. Ja, we tamual nella redeu qua carterio petaman. Ja, c'est tu. Se meralea Jesus que adore Ago anoju. termina zo die ja harter braska. Ja. Gemenach. Nou ja, je is een leure, je is een groene, je is beserde und se de schredes en dra wat ze er moron de kedelgeer die mes de leure where is color Pesert burg joala zo tro da flugerne. Burkutro droma la nilis Ja. la genta ma Giseni Giseni. ja Eta is lo are de presunek. Memes que kleven ne menano Giseni Is que lo waren Guiseni. jo Giseni pepini lavara A me Giseni is ook al lek. Giseni so galek Giseni. so galek Ja, a Guiseni is ook presunek. ah bon ma me lavara mio Giseni ja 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 ma landeda nuke Ja. ja A penoze le ste alleen in presunek. Alleen. Alan Peteo? Alan la de verzoening Alan. ah ja ten Alan ik hoor het Agent darbenek is lo waren die arbenen Alan. Ergeral zo. en geral zo hoor Nee, die arbenen Alan. Tenadalen. ja Papapus. En dat is op het daar. Beralan Beralan. ja A papus. ja Zo. en dat hij zo nog jou dat hij zo eu point tolerir sergir se prononce var sendrai dit so nani che dit che Beralan ja da hoe in sergir se so quasi Beralan pesa so La clé de la maison. al hoisanti Always anti. A papus great. En dahe. ja al hoise deu an orp A meso vonda. men så vond al hoisi an or var Alhuezi. al hoisi ja Neget alhueza. A mat. No. ni lavar al hoisi A mat. Alhuezi. maar trese lo de lavar al hoisa que Me hueza ket. Alhuezi. ja Alhuezi. Aga televa alhuezi. Ani zo drea free damit. anni I al hoisi. hoisi ja Damit drea free. posut al hoisi ja tromolveres ja mio tre free ja Alhuezi. aga ni as al han pello hier ke al hoisi ja
Alhuesi. C'est du Schumann Pelloch war nie. Alhuesi. Ja. Ah. Amad. Age, plegen we lakiert aan Alhues. Alhues. Waar zag... Van Alhues. Plegen we lakiert. Wees ke los ke da diragan doet ke. Kuse de wees mi ook. Age we lakiert da drie. Waar ze naar... Ah ja, die was... was toeren Alhues is lo het kwam. Genau, so war schon wir gehen die. Bitte daar de serru, ik het serruur weer zo. Ja, serruur, ja, maar dat is ook gelijk. Ja. Ja. Penaos waren het Saclea L. Et Alhues d'ici. Ja. Son clé à lui. Et Alhues déjà. Votre clé à vous. Och Alhues der goeie. Maar half snap. Ja. C'est sûr, c'est ce qui ici. Amma. Là. Là. Asi quoi, asi. Asi. Asi pe ahe. Ja. Asi ja, ja. Pepini alavargis ma pliste hakke. Betaman do zo mosse gis die gwener dan bij de regering om Schumann dan ter derve zijn we programma age gamas ke direct age hero dus matre geriu age gisim truha di seme lo zinme allora deu me lo varo asedi ase hero na ro ahe med Perak. perak comprene deu gan neile gigile we mistra Met tezo teschetto. dus ket toch Gaftin. Gaftin. dus ket toch een ramo hero ne ke school Ja. Als het een Jérôme, Allah waar, ne kebel levezunet, ne kebel kan een urier, een uriu. ja Uriu. Ja. Toch. No, Jerome ne len kit, Ah, ja. no. No, ne len kit bis wir ne skadures. No. De skadures en dus de Venus, aber amor maar de hygienus quoi. Ja, je moet al ne ke wisko. Kul havarat ja. We den dervis benag, men dokke de gehe der mare sei. Petra bena bremma u shumet pelleval faranduar. Pare en de goede dare. Ja. Hoe je daar, ja. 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 Oh, weet. Met een beetje willen, we beginnen samen te krijgen. Mega we ding mis kegele dan die huta. Ker stago e heliuke. Ja. Maar de beetje willen de huizen spetter de nu, hè. Ja. Nee, joh. Mondklef is daar, hè. Dat gutul kentelju, hè? Jo, maar de onderheid tot en duiden dus dit met mes fesunda. En ook de willen dan een altro curicose gewoon maar proberen hier een altro. Claude. Claude. Ja. Weet u willen? Maar zonder willen dan niet verhoors. Ja. Verhoors man. Renterbonjour de dan de hou mers hè, gewers. Weet u wie daar u willen niet nooit. Ja. Oh, mijn listinje. En is het zo in de maanden te service kan weer persoonlijk. Ik kan weer die spreken aan trouw is mijn lid. Ja. Goedemorgen. En ik pello amma. Ahe. Ak aun. Ja. Ak aun is zo even dat ga eno. Eno, ja, Eno. Le lieu, quoi, Eno. Dans son chef, le lieu, quoi. Eno. Ja. Aun, zo. Le lieu, Aun Pello. Aun. Maar. Ja. Ag laba. Also bitte. Laba. Pello. Là-bas. Ja, laba. Aun, quoi. Aun est là, hier. Aun. Ja, Aun, ja. Wie je kent de waarheid aunt. Aun, ja. Ja. Mio, ja. En keer zo mio, Aun, ja. Aun zo,
Et puis là, il a peur, quoi. Aun dus. Hein? Il a peur. Il a peur, so peta? Aun dus. Aun. Aun. Ah, Aun. là-bas, zo. Aun, quoi. De gedevel. Anan. Aun, zo. A-O-U-N. Ja, il a peur, maar qu'est-ce que. Så aun, Aun. aun pöl, quoi. Après cette différence, zo i trentau. Agan distagadur. Distagadur, så aun dus, ja. De gedevel. Nan, aun, il a peur. Aun, så. Après cette différence, zo i tre... Aun, det är det en te så. Ah, in teo. En te så aun. En endal vishen... Ja, vi skulle vara det med ståare, ja. D'ici. Je te vois d'ici. Mer ville han inte salen. De Zalen. Salen, ja. De Zalen. De là, je te vois, il me voit de là. Oui. Ville det där han det sån quoi. Ja, bra på vara din. Il me voit de là. Ville det där han det salesse quoi. Deux alesse, peut-être alesse. Ja, det salesse, ja, salesse, ja, ja. Alesse. Ja, ja. Pas alesse. De là-bas. Il me voit de là-bas. Ville det där han det salesse quoi. Ah, Ja. de alesson. Adare? Ja. Quelle dara Han det salesse. De alesson. Ja. Ja. La soirée est belle. La soirée est belle, ja. Het paradijs is zo brouw, quoi. Ja. Ja, ja. Ja. Amma skriver het paradijs. Paradijs. Ja. Paradijs. Paradijs, ja. Amma is paradijs. Met el Sanfregan, u market amma, we waren Arpardaves. Paradijs. Arpardaves. Paradijs, ja. Dus je bekleeden bij? Dan, paradijs en paradijs, ja, we klaaren niet opkomen. A couleuvre. Couleur. En daar zo een neer. Couleur. Ja. Zo een neer, quoi. Niet de naar Wieber, maar kees, quoi. En naar Wieber, zo peta? Naar Wieber zo een neer, dus erflem beserde. Bieke handel de Tigarmaro. Ah. Naar Wieber. Ag pavis flemmet, una benak peta de Hermes. Jullie samen nog een flem in morse. Ik heb de vermeer. Nek bellum? Bellum, ja. Bellum. Bellum, ja. A peta glas. Glas. Ja, glas. Rang? Niet dat geer maar. A peset, non, peset eiret. Bij een pluriel eieren zo peta. Eier? Ja. En eier? Lo, dat zo. En eier en eieret? Neiret. Ja. Eiret en neiret. En dan is die vest onder waard, ja. Pas waard die er ben neiret, eieret is om Maria dan maar. En die model is waard. Is leun eieret, ja. En de vest onder waard, en neiret nu, ja.